Ik ben van het waterschip aan het hekelen. En dan moeten we een kaart hebben bij de hand en die moeten we afwerken. En van 15 oktober dan moet het eruit wezen. Ja, het moet netjes en de sleep moet mooi scheen. En dat is eigenlijk onze taak. En daar moeten we aan denken. We moeten het werk goed doen. Ik zie een ring. Ja. Waarom heeft hij daar? Om altijd aan het werken en aan het sleutelen met de trekkers en spul. Dus dan moet de trouwring mag al bij me hebben, maar dan op kering. Dus nou zag ik dat. Hoe lang bist je al trouwd? Vanaf juni. 24 juni, dus nou maar correct. En wat betekent voor jou trouwen? Ja, alles. Het geloof speelt bij ons een rol en het verbinden gaan met ons together. Ja, dat is gewoon mooi. Ik vind het gewoon mooi. En wat voor rol speelt het geloof? We gaan gewoon steeds wel net werken en ik ga er wel heel proud mee, maar mijn vriendin is die is er mee bezig om zo maar te zeggen. Ik weet niet heel goed dat hij me zeggen moet, maar dat is zo. Ja, wie doet het jaren wel. Hè? Dus het is toch wel heel belangrijk voor mij. En het helpt me met dingen. Ik vind het moeilijk te zeggen, dus, maar ja, dat is het eigenlijk. Het is net een onderwerp dat je het vaker hebt. Nee, en er wordt net volop praten. Om de mensen om je heen en kameraden spelen die ben net geloven, dus dan is het wel, dat is toch hoor. En dan praat je direct haast nog door. En dat voor mij eigenlijk van de laatste 3 of 4 jaar hier dat het eigenlijk bij mij weer omkomen is. Dus Ja, hier is er een wat aanskiën van om. ja, dat is zo. We zijn op stap en voort en heel wezen en dan moesten we uitslepen en dan sneed dan lijnen we de hele dag van pampers, dus dan dienen we niks. Nou ja, dan werd ik net binnen toch en ik net een vriendin gewoon die te geloven, ik denk net dat ik het weer oppakt hier misschien wel, dat weet je net. Maar ik ben blij dat ik het weer oppakt. Dan zit je samen, hij doet hekkeling. Ja. Dan heb je het geloof. Ja, hè? Ja. Dus zo is het. Ja.